Goedemorgen iedereen. Voor jullie in de concrete regelingen duiken, ga ik jullie wat de context schetsen. Waarover gaat die Vlaamse sociale bescherming precies? Waarom hebben we dat gedaan? Zodanig dat jullie daar ook wel een beeld van hebben wat onze betrachting was. Eerst een beetje over de inhoud en de situering. Dan een woordje over het solidaire verzekeringsmodel dat ook de Vlaamse sociale bescherming is. Ik denk dat het ook zeker nuttig is om even te kaderen die persoonsvolgende financiering waar jullie veel over horen, maar waar toch ook heel wat misverstanden over zijn, om dat wat te schetsen. Dan ga ik naadloos over in de inschaling met de Bel-RAI, het nieuwe inschalingsinstrument, wat ook een van de grote projecten is in het kader van de Vlaamse sociale bescherming. Om stil te staan bij wat verandert er nu concreet in 2019 en hoe gaat het nu verder. Wat is nu die Vlaamse sociale bescherming? Dat is eigenlijk een geheel van tegemoetkomingen die zorg gaan over zorg, tegemoetkoming voor zorg. Een soort Vlaamse laag bovenop de federale sociale zekerheid. Dus we noemen het ook soms een Vlaamse sociale zekerheid. Het is net zoals de ziekteverzekering, want een heel aantal onderdelen zijn eigenlijk uit die ziekteverzekering gekomen. Is het ook een verzekeringsmodel, maar wel een ander verzekeringsmodel. Het is gekoppeld aan een jaarlijkse bijdrage. Het is niet gekoppeld aan arbeidsstatuten, zoals jullie dat kennen in de ziekteverzekering. Of de klassieke sociale zekerheidsbijdragen, daar is het dus een ander soort verzekeringsmodel. De zorgkassen, zoals al gezegd is, zijn uniek loket en aanspreekpunt. Loket moet je niet te letterlijk nemen. Het is eigenlijk eerder aanspreekpunt voor alles wat de rechten betreft op Vlaamse sociale bescherming. Onze bedoeling was daar ook bij om dat eigenlijk niet te gaan versnipperen, maar dat mensen eigenlijk weten van het is een complex geheel, onze sociale zekerheid en sociale bescherming, dat ze weten van daar kunnen we terecht met onze vragen. Dat belet uiteraard niet dat alle eerste lijnsactoren, dat wil ik ook benadrukken, dat jullie ook allemaal in de zaal een rol te spelen hebben om die informatie ook tot bij de mensen te brengen. En ook bij jullie komen er vragen terecht, uiteraard. Het is een gefaseerd proces waar dat we stapsgewijze ook gaan naar die persoonsvolgende financiering. Daar ga ik nu niet verder op in, ik zeg daar straks iets meer over. En die gebaseerd is op een inschaling met een nieuw inschalingsinstrument of een internationaal gevalideerd inschalingsinstrument, de Bel-RAI. Wat zit daar nu in die Vlaamse sociale bescherming? Daar heb je eigenlijk twee grote luiken. Eén luik, en daar is er net al de nieuwe naam genoemd, zijn de zorgbudgetten. Dat zijn deels wat al bestond. Jullie kennen de vroegere zorgverzekering, ook wordt als mantel- en thuiszorgpremie genoemd, of de 130 euro. Daar zijn er eigenlijk drie. Dus zorgbudget, zwaarzorgbehoevende is die vroegere zorgverzekering. Het basisondersteuningsbudget voor personen met een handicap of zorgbudget voor personen met een handicap kennen jullie ondertussen ook, is eigenlijk ingevoerd in 2016. Dan heb je het zorgbudget voor ouderen met een zorgnood. Dat is de vroegere tegemoetkoming hulp aan bejaarden. Daar wordt allemaal nog in de loop van de dag veel concreter op ingegaan. En dan heb je het tweede luik. En dat zijn eigenlijk tegemoetkomingen voor zorg, maar die niet cash in handen van de personen worden uitbetaald, maar die in een soort derde betalersregeling aan de voorziening worden uitbetaald waar de persoon gebruik van maakt. Je kunt het een beetje vergelijken met hoe het nu is in het woonzorgcentrum. Iemand gaat naar het woonzorgcentrum. Het ziekenfonds betaalt voor die persoon elke dag een forfait uit. Dus dat zijn de tegemoetkomingen. De tegemoetkomingen residentiële ouderenzorg, de tegemoetkomingen voor geestelijke gezondheidszorg. En daar heb je een aantal zaken die overgekomen zijn in het kader van de zesde staatshervorming uit die federale ziekteverzekering. Dat zijn de psychiatrische verzorgingstehuizen, initiatieven beschut wonen en ook een heel aantal revalidatieconventies die eigenlijk meer te maken hebben met geestelijke gezondheidszorg. Maar ook onze centra voor geestelijke gezondheidszorg, die al Vlaams waren, horen thuis in die pijler. Omdat wij eigenlijk willen ervan uitgaan dat een aantal gelijkaardige tegemoetkomingen samenhoren, dat dit eigenlijk samenhoort in een cluster geestelijke gezondheidszorg.
Dan heb je, maar dat is heel beperkt, want in het kader van de zesde staatshervorming zijn er weinig revalidatieonderdelen overgekomen die te maken hebben met fysieke revalidatie. Dat zijn een aantal conventies, denken we aan Pulderbos. Dat is een volgende pijler, maar ook een aantal revalidatieziekenhuizen, zoals dat we ze noemen, bijvoorbeeld de MS-kliniek, dus die zitten in deze pijler. Dan heb je de tegemoetkoming voor thuiszorg, de gezinszorg, verstaan we daaronder, maar ook dagverzorgingscentra. En kort verblijf horen voor ons thuis in een tuiler, in een pijler, thuiszorgondersteunende zorg. En dan transmurale zorg, dat gaat onder meer over herstelorden. Dan de laatste pijler lijkt een beetje een buitenbeentje, maar is het eigenlijk niet vanuit de filosofie van Vlaams Sociale Bescherming. Dat zijn de mobiliteitshulpmiddelen. Dat zijn eigenlijk hulpmiddelen die de mensen moeten toelaten om te blijven participeren aan de samenleving. En dat is ook wel de achterliggende filosofie. Waarom hebben we dit nu eigenlijk op die manier gedaan? We zijn eigenlijk vertrokken. Ja, die zesde stadsherm was de directe aanleiding natuurlijk. We hadden al een aantal bevoegdheden op vlak van zorg. Een aantal zorgbudgetten, zoals de zorgverzekering vroeger. Hè. Dus... En we hebben gezegd, je laat ons dat eigenlijk samenvoegen en bekijken vanuit één coherente visie. Natuurlijk, je vertrekt niet van een wit blad en dat is ook geen proces dat van vandaag op morgen loopt. Hè. En die visie is ook wel dat we vertrekken van de persoon met zijn zorgnood, met zijn levensdoelen. En dat we uitgaande van die zorgnood ook onze financiering opbouwen en ook onze systemen eigenlijk beter met elkaar zouden willen laten samenwerken. Dat we naar ontschotte zorg gaan, vraaggestuurd, dus vertrekkend van de noden van de persoon en minder vertrekkend van allemaal aparte voorzieningen, historisch gegroeid, heel ingewikkelde regelingen, dat kan ik u verzekeren. Er zijn voor sommige financieringen amper 10 mensen, denk ik, in Vlaanderen die het tot helemaal kennen. Dus dat was eigenlijk de filosofie. Maar uiteraard is ook voor de Vlaams Sociale Bescherming cruciaal dat we daarmee de financiële toegang tot kwaliteitsvolle zorg waarborgen. En dus dat we eigenlijk ook erover waken dat elke inwoner van Vlaanderen recht krijgt op kwalitatieve zorg. En een belangrijk aspect daarin ook, in de Vlaams Sociale Bescherming, en dat is wel een verschilpunt met het Vlaams Agentschap voor Personen met een Handicap, werken wij leeftijdsonafhankelijk. Het is een heel traject dat we gestart zijn, waar we... halfweg zijn bij wijze van spreken, maar zeker niet af is. We zijn gestart met een eerste decreet in juni 2016 op Vlaams Sociale Bescherming. En daar zaten de zorgbudgetten in. Dan hebben we eigenlijk het zorgbudget voor ouderen met een zorgnood, dus de vroege tegemoetkoming hulp aan bejaarden, al overgenomen. We hebben gezegd, ja, dat hoort eigenlijk ook thuis. Dat is heel nauw verwant met het zorgbudget zwaar zorgbehoevenden, de vroegere zorgverzekering. Laat ons dat al samenbrengen. Heeft er ook mee te maken dat we zeggen van mensen kunnen dan terecht ook één dossier bij hun zorgkas. We proberen zoveel mogelijk automatisch rechten toe te kennen waar mogelijk. Dat is eigenlijk het eerste luik geweest. Daar is dan ook het basisondersteuningsbudget bijgekomen, dus het zorgbudget voor personen met een handicap, dat gestart is in september 2016. En dat gefaseerd, dat zit in een groeimodel met verschillende fasen, vanmiddag horen jullie daar zeker meer over. Maar dat is eigenlijk nog geen open systeem. Het zijn eigenlijk nog steeds groepen die toegelaten worden, wat anders is dan voor de andere tegemoetkomingen. Dan hebben we op 18 mei 2018 het nieuwe decreet Vlaams Sociale Bescherming. En daar staan eigenlijk die krijtlijnen in, die filosofie van de volledige Vlaams Sociale Bescherming, maar ook die tegemoetkomingen die niet vrij besteedbaar zijn, die niet cash aan de mensen worden gegeven, maar die eigenlijk bedoeld zijn voor erkende zorg. Daar hebben we ook opnieuw moeten faseren, want dat gaat gepaard met een digitalisering. Dus alles wat we inkantelen in Vlaams Sociale Bescherming, willen we ook digitaliseren, dat de dossierbehandeling, de controles en dergelijke meer zo automatisch mogelijk verlopen. Maar dat zijn gigantische IT-projecten die we
ja, ook niet allemaal tegelijk kunnen doen. Dus wij hebben daar gekozen, laat ons starten met de woonzorgcentra. Dat is natuurlijk een hele grote. En de mobiliteitshulpmiddelen, waar dat we dan ook een stukje al nieuw beleid hebben ingestoken. Het werk is niet af, zoals ik zei. In groen zien jullie de sectoren die eigenlijk nog niet operationeel ingekanteld zijn in die Vlaamse sociale bescherming. Die eigenlijk nog niet gekoppeld zijn aan de VSB-premie, dus de zorgpremie. Waar dat je nog gecheckt wordt of dat je in orde bent met je ziekteverzekering. En we hebben daar een tijdelijke regeling voor genomen. En dat zal dan moeten, ja, na 2019 verder in... worden uitgevoerd, afhankelijk natuurlijk van de keuzes die een nieuwe regering zal maken. Ik heb daar ook een slide bij gestoken over de bevoegdheidsverdeling. Omwille van het feit dat ik merk ook bij de burger, het is echt niet gemakkelijk. Hè. Dus mensen kunnen soms zijn echt wel de weg kwijt en ze hoeven het ook niet altijd te weten, maar als ze met vragen zitten, merken we dus van brieven van burgers dat die verkeerd terechtkomen enzovoort. Ik denk dat het voor jullie wel belangrijk is dat jullie weten van wat zit nu waar. Heel ruw gezegd zouden we kunnen zeggen, ja, alles wat inkomensvervanging is, dat is federaal gebleven. En alles wat prestatiefinanciering in de ziekteverzekering betreft, wat wij de cure noemen, is ook federaal gebleven. En alles wat de zorg betreft, de langdurige zorg, is naar Vlaanderen overgekomen. Dat is heel ruw gezegd. Dat zijn wat kapstokken, maar op deze slide zie je dat het eigenlijk ook niet zo zuiver is. Dus we zien daar wat is Vlaams. En in het groen zie je wat in de Vlaamse sociale bescherming zit. Niet alles zit in de Vlaamse sociale bescherming. Dat zal ook nog verder toegelicht worden. Daar zie je eigenlijk bijvoorbeeld die langdurige zorg, de gezinszorg, de woonzorgcentra, dagverzorging, kort verblijf. Dus die care zit in de Vlaamse sociale bescherming. Maar thuisverpleging, de huisarts, de kiné, de geneesmiddelen, die zijn federaal gebleven. Dus daar zijn wij ook nog altijd, is het echt wel nodig dat we ook goed samenwerken en afstemmen. Als wij bijvoorbeeld een woonzorgcentrum van de vroegere ROB naar de RVT gaan, hè, dus dan zal die kiné, nemen wij die ten laste, eigenlijk kiné die nu in de ROB's ten laste is van de federale overheid. Dat zijn allemaal wat complicaties, ik ga er niet op in. Als we dan gaan over de zorg, naar de zorgbudgetten kijken, dan denk ik dat het plaatje vrij volledig Vlaams is, maar ook daar niet helemaal, want je ziet dat er ook een aantal forfaitaire, iets wat gelijkaardige tegemoetkomingen bestaan op het federaal niveau. Ik denk aan het forfait chronisch zieken, een incontinentieforfait. Je zou kunnen zeggen, ja, dat hoort toch ook eerder thuis bij die zorgbudgetten, maar dat is niet zo op dit moment. Ook als we dan kijken naar personen met een handicap, daar hebben we het basisondersteuningsbudget of zorgbudget voor personen met een handicap, dat in de Vlaamse sociale bescherming zit. Ook zorgbudget ouderen, de vroegere tegemoetkoming hulp aan bejaarden, zit in Vlaamse sociale bescherming. Maar de tegenhanger van min 65-jarigen, de integratie tegemoetkoming, is federaal gebleven. Wat we jou wel erg jammer vonden, omdat we dat niet erg coherent vinden, dat dit echt nog opgesplitst is. En intern binnen de Vlaamse sociale bescherming is het plaatje natuurlijk ook niet volledig. Ik heb daarbij gezet het persoonsvolgingbudget voor personen met een handicap. Dat zit niet in de Vlaamse sociale bescherming, is wel Vlaams uiteraard. Daar zijn goede redenen voor waarvoor ik vandaag niet op inga. Maar op termijn zou het ook wel beter zijn natuurlijk dat dat ook wel naar elkaar toekomt en dat dat één geheel vormt. Hetzelfde kun je zeggen voor de zorgtoeslag kinderen, wat toch ook wel wat gemeenschappelijke kenmerken heeft met... het zorgbudget voor zorgbehoeven, dat ook aan kinderen kan worden toegekend. Of met het zorgbudget voor personen met een handicap, dat ook aan kinderen kan worden toegekend. En dat zit dan binnen het groeipakket. Dus ook daar is misschien in de toekomst nog werk aan om dat samen te brengen. Maar daar wil ik zeker niet op vooruitlopen. Dat zal ook niet van ons afhangen. Dat zijn keuzes die later moeten kunnen of moeten gemaakt worden. Hetzelfde voor mobiliteitshulpmiddelen, waar je de orthopedie en hoorapparaten zijn federaal gebleven.
mobiliteitshulpmiddelen zijn Vlaams geworden. En een, ja, een petite histoire daarbij. Als je een zitschaal nodig hebt, dan heb je een Vlaams onderstel en een federale zitschaal. Want de zitschalen zitten binnen de orthopedie en het onderstel zit bij de mobiliteitshulpmiddelen. Dat is een foutje van de staatshervorming, denk ik. Maar dat zijn nu extreme gevallen. Voor het overige kunnen we wel zeggen dat rond langdurige zorgen we toch vanuit Vlaanderen een vrij breed geheel hebben nu, waar dat we toch wel vanuit de coherente visie zaken kunnen doen. Dus ik denk wel, met ja, de onvolkomenheden die er zijn, kunnen we toch wel zeggen dat we onze visie van Vlaams sociale bescherming wel kunnen uitwerken met hetgeen dat we nu hebben aan bevoegdheden. Het is een solidair verzekeringsmodel. Ik ga er niet op, diep op in, omdat dat ook nog aan bod komt bij de andere sprekers. Het is een verplichte aansluiting in Vlaanderen, gekoppeld aan een premie, €52 en €26 voor wie verhoogde tegemoetkoming heeft. En vrijwillig in Brussel, maar om rechten te kunnen openen in Brussel, moet je wel aangesloten zijn. Over Brussel kan ik een half uur op zich vullen. Daar zijn heel veel misverstanden over. Als jullie daarover met vragen zitten of vreemde zaken horen, laat ze ons weten. Vraag het eerder aan ons, want daar zijn heel wat indianenverhalen over die niet kloppen. En er is heel wat onterechte ongerustheid. Ik ga heel kort eventjes in op die sancties, omdat ik gemerkt dat dat wat minder aan bod kwam in, de vervolg, in het vervolg van de dag. Er waren vroeger twee sancties. Dat was de opschorting met verlies van rechten. Dat was eigenlijk als je een jaar te laat of niet betaald had en nadien vroeg je recht op een zorgbudget, dan werd er eigenlijk rekening gehouden met het feit dat je een jaar niet of te laat betaald had en werden er 4 maanden geschrapt van je tegemoetkoming. Daar kwam heel veel reactie op. Mensen begrepen dat niet, soms waren ondertussen helemaal in orde met hun premiebetaling. We hebben dat afgeschaft. Maar tegelijk, daar bestond ook een boete. Dus je moet natuurlijk, als je een premie vraagt, moet ook afdwingbaar zijn. Je kunt moeilijk iedereen die braaf elk jaar betaalt benadelen ten opzichte van diegenen die zeggen, ik betaal niet. Dus je moet het ook afdwingbaar maken. Daar is een boete op van €250 of 100 voor wie recht heeft op verhoogde tegemoetkoming. En dat is als je minstens 2 keer, al dan niet opeenvolgend uw premie niet betaald hebt. Er zijn een aantal vrijstellingen op, bijvoorbeeld als je een budgetbeheer bent die insolvabel bent. Maar als je effectief dus die 2, en vroeger was het 3 jaar, dus dat is misschien ook wel belangrijk om te weten, dat er korter op de bal is gespeeld en de reden is die afschaffing van die opschorting met verlies van rechten, heb ik gezegd van ja, laat ons niet die 2 sancties behouden, maar laat ons wel misschien iets korter op de bal spelen. Het is dus heel belangrijk als mensen een aangetekende brief krijgen, bijvoorbeeld in september van jaar 2, dat ze dan echt wel zich nog in orde stellen. De volgende aangetekende brief is eigenlijk in oktober dan de boetebrief en dan is het vaak te laat. Dus het is heel belangrijk van daar ook aandacht voor te hebben, want dat is altijd heel jammer als dat uit onwetendheid of slordigheid gebeurd is. En dat daar dan nog weinig aan te doen is. Maar we voorkomen een stukje dat het ook zo ver komt. Door als mensen bijvoorbeeld een zorgbudget hebben, dan wordt de premie automatisch verrekend met een zorgbudget als ze vergeten te betalen of niet betaald hebben. En we hebben ook ervoor gezorgd in ons decreet dat de toegang tot de zorg gewaarborgd blijft. Dus dat mensen eigenlijk, als ze een rolstoel aanvragen of naar het dagverzorgingscentrum gaan en nog een openstaande premie hebben, zal de zorgkas proactief aan de slag gaan met die mensen die worden automatisch verwittigd. Die zullen daar eigenlijk zorgen dat die in orde komen. Maar er zijn ook uitzonderingen, ook weer budgetbegeleiding als iemand in de gevangenis is of forensisch-psychiatrisch centrum of afwezig verklaard. Maar ook, er is een mogelijkheid van attestering door het OCMW. Dus als het gaat om behartenswaardige situaties, dan kan dat geattesteerd worden door het OCMW dat die persoon eigenlijk zijn zorg wel kan krijgen, ondanks het feit dat die niet in orde is om reden van behartenswaardigheid. Is dat voorzien? Wat we ook gedaan hebben, is de verblijfsvoorwaarden, die wel geldt voor de zorgbudgetten. Daar moet je eigenlijk 5 jaar verbleven hebben in België, en die is niet van toepassing op de zorgtickets.
Dan een woordje over de persoonsvolgende financiering. En ik heb daaronder gezet, dit wil zeggen financiering op basis van zorgzwaarte. Omdat daar zijn heel wat misverstanden over. En eigenlijk in die persoonsvolgende financiering kom ik terug naar mijn eerste slide, waar je de twee blokken had in de Vlaamse sociale bescherming. Heb je de zorgbudgetten aan de ene kant. En wat wij noemen, het is een naam en het zal nog jaren duren eer dat de namen ingeburgerd zijn, maar wij noemen dit zorgtickets. En wat bedoelen we daarmee? Die zijn gebaseerd op het zorgprofiel, dus op de zorgzwaarte. Dat moet nog allemaal uitgewerkt worden, voor alle duidelijkheid, dus daar zijn we nog niet. En die worden toegekend in een derde betalersregeling. Daarmee kan men gebruik maken van zorg en hulp in een Vlaams erkend aanbod, ook belangrijk. En uiteraard blijft er ook een eigen gebruikersbijdrage. En in sommige gevallen, als je residentieel zit, een woon- en leefkost. Ik denk aan de dagprijs in het woonzorgcentrum. Daar zit een stukje gebruikersbijdrage in, omdat niet alle zorgkost nu gefinancierd is in de tegemoetkoming of zorgticket. Maar daar zit ook een stuk woon- en leefkost in. Nog eens een slide, omdat ik mij ervan bewust ben dat dat een stuk op dit moment verwarring creëert, die nieuwe namen. Maar ze zijn er gekomen omdat we gemerkt hebben in een communicatieonderzoekje dat mensen vaak hun rechten niet kennen, omdat er zoveel verschillende termen worden gebruikt. Vandaar ook een oproep, en ik weet dat het niet gemakkelijk is, ik moet mezelf er ook altijd toe houden, om de termen te respecteren, om bijvoorbeeld te spreken over het zorgbudget vanaf nu. Omdat we merken, ja, als de ene zegt de mantelzorgpremie en de andere zegt de 130 euro en nog iemand anders heeft nog een andere naam, de zorgverzekering. En mensen weten gewoon na 10 jaar nog altijd niet dat de zorgverzekering bestaat, bij wijze van spreken, omdat die naam eigenlijk niet ingeburgerd is. En ja, toch een beetje aandacht voor de terminologie. Voilà, dus je hebt in de financiering voor zorg heb je dan eigenlijk aan de ene kant die zorggebonden financiering, die persoonsvolgend is, dit wil zeggen gekoppeld aan de zorgzwaarte van de persoon. Dat moet nog allemaal uitgewerkt worden. Daarin heb je het zorgticket, voor de gekoppelde, daarmee kun je erkende zorg financieren. Dat krijg je niet in handen. Dat wordt in een derde betalersregeling door de zorgkas uitbetaald aan de voorziening waar je verblijft of waar je gebruik van maakt. En dan heb je de zorgbudgetten. Daarnaast kan die voorziening ook uiteraard nog altijd een organisatiegebonden financiering krijgen. Ik denk maar aan IT-verzekeringen, maar ook bepaalde kwaliteitsincentives. Wat dat er dan daarin zal komen in die organisatiegebonden financiering en wat in die zorggebonden, dat ligt allemaal nog niet vast. Daar zeg ik straks iets meer over. En dan heb je ook een gebruikersbijdrage. En dan vind ik zelf ook een belangrijke slide, omdat daar veel verwarring rond bestaat. Er is wel wat verschil tussen wat wij in de Vlaamse sociale bescherming, de persoonsvolgende financiering en de persoonsvolgende financiering puur sans, als ik het zo mag noemen, bij personen met een handicap. En dat heb ik hier proberen wat duidelijk te maken waar de grote verschillen liggen. Bij personen met een handicap gaat men eigenlijk naar volledig vrij besteedbaar, maar wel met verantwoording van de kosten. Waar we in de Vlaamse sociale bescherming hebben die twee luiken, die zorgbudgetten, maar die beperkter zijn en die vrij besteedbaar zijn. En die zorgtickets zijn niet vrij besteedbaar. Je kunt ze enkel inzetten in erkende zorgvoorziening. Dat is één belangrijk verschil. Bij personen met een handicap kan je ook je mantelzorger contractueel in dienst nemen. Als we dit moeten doen in de ouderenzorg, dat is onbetaalbaar, onhaalbaar en ook niet wenselijk. Mensen vragen, eigenlijk mantelzorgers vragen niet zozeer in de ouderenzorg om betaald te worden als een professionele kracht, tussen aanhalingstekens. Die vragen vooral ondersteuning. Die vragen om het haalbaar te houden met respijtzorg, gezinszorg, dus dat je die mix hebt. Dat is twee. Drie is natuurlijk ook het inschalingsinstrument, waar we het zorgzwarte instrument hebben voor personen met een handicap. Dat een heel uitgebreid instrument is, maar dat ook ontwikkeld is, echt met het oog op de toekenning van die persoonsvolgende financiering.
Bij de Vlaamse Sociale Bescherming hebben we gekozen voor de Belrai. En dat is over bevoegdheden heen. Dus ook de federale overheid kiest mee voor Belrai als inschalingsinstrument. Daar heb je heel veel modules in. Belrai is niet één instrument, maar dat zijn verschillende modules die aangepast zijn aan de setting. Maar het voordeel is dat er een gemeenschappelijke sokkel is binnen die modules, zodanig dat niet, als je vanuit de thuiszorg bijvoorbeeld naar de residentiële ouderzorg overgaat, dat niet het hele instrument opnieuw moet ingevuld worden. Je kunt eigenlijk voortbouwen op wat er reeds was. De bedoeling, maar daar kom ik zelfs op terug. Er is ook een ander systeem, maar daar moet ik vandaag misschien wat minder op ingaan, van budgetbeheersing, hè, waar dat in het Vlaams Agentschap voor personen met een handicap met gesloten budgetten werken en door de overheid georganiseerde prioritering, is dat niet zo bij de Vlaamse Sociale Bescherming. Als je aan de voorwaarden voldoet, heb je recht, daar is geen prioritering in. En we hebben wel een programmatie van het aanbod wat niet is in het systeem voor personen met een handicap. Dan nog kort iets over de inschaling, omdat dat toch ook wel een heel belangrijk en wat moeizaam traject is. We hebben daarvoor gekozen in eerste instantie als instrument voor zorgplanning. Dat wil ik nog eens opnieuw benadrukken. Het is de bedoeling van daar ooit later financiering aan te koppelen. Maar het is in eerste instantie een instrument dat zou moeten helpen om de cliënt goed op te volgen in zijn zorgnood. Als het daar niet in slaagt, dan is het geen goed instrument. Dus dat is voor ons de eerste vereiste. Waarom zijn we daartoe gekomen? Nou, we merken dat er heel veel schalen worden gebruikt. Je hebt de medisch-sociale schaal, je hebt de CAT-schaal, je hebt de BEL-schaal. En dat zijn steeds diezelfde personen die naar gelang waar dat ze gebruik van maken, dan opnieuw. En die vragenlijsten zijn redelijk gelijkaardig. Hè? Als we dat toch moeten bekijken, de een is uitgebreider dan de ander en zo. Maar daar zit ergens een gemeenschappelijke fonds in. Dus we dachten van, laat ons daarvan afstappen en te proberen met dat modulair systeem van Belrai, en dat is ook internationaal gevalideerd, om die mensen niet altijd opnieuw zo toch wel wat een pijnlijke vragenlijst te moeten laten ondergaan. Op die manier willen we die persoon ook beter opvolgen. Het is de bedoeling dat als er iets wijzigt, dat het ook wordt aangepast, dat het ook minstens bijvoorbeeld om het half jaar een keer wordt opnieuw bekeken. Het is ook de bedoeling op die manier om het gesprek tussen zorgverleners onderling te faciliteren. We hebben een wat versnipperd aanbod aan zorg en het is absoluut nodig dat die samenwerking goed verloopt in het belang van de zorg voor de cliënt. Maar het voordeel is ook dat als je onze zorgbudgetten zullen ook gebaseerd worden op de Belrai. Daar lopen nu al pilootprojecten in Dendermonde waar dat de Belrai-screener al de basis is voor het zorgbudget zwaar zorgbehoevenden. De bedoeling is dat van dat volledig uit te rollen en later ook voor het zorgbudget ouderen te gebruiken. En op die manier kun je ook wel automatisch rechten toekennen. Iemand gaat naar het woonzorgcentrum. Dat is misschien het verkeerd voordeel, want daar gaat automatisch een zorgbudget. Maar als iemand in de thuiszorg bijvoorbeeld een inschaling heeft met de Belrai, dan gaat die automatisch doorstromen naar de zorgkas en die dan kan op basis daarvan de zorgbudgetten toekennen. Een ander voordeel is ook, we gaan daar ook persoonsvolgende financiering op baseren, maar dat moet ook nog allemaal helemaal ontwikkeld worden. En op termijn ook zullen we daarmee een instrument hebben waarmee dat we de zorgnood in Vlaanderen kunnen in kaart brengen. Hoe evolueert die? Stijgt die? Je hebt daar ook een module bijvoorbeeld geestelijke gezondheidszorg in, waar dat we als die, dat zit nog in onderzoeksfase, maar als dat wordt gehanteerd, zullen we misschien ook wel wat beter zicht hebben op wat er evolueert. En kun je ook je programmatie daarop baseren. Dus hoeveel zorg is er nodig? Wat is het aanbod dat juist zit voor de noden die er zijn? Ik heb er de timings in gezet. Dat is tentatief 21 voor de Belrai-screener, 22 voor de home care en long-term care. Maar er zijn heel wat randvoorwaarden die moeten vervuld worden. Het is een moeizaam traject. En dus het zal ook een stuk afhangen natuurlijk van de volgende regering, hoe dat verder zal verlopen. Maar er is wel al heel wat op spoor gezet en wij hopen dat het nu eigenlijk in de volgende fase kan worden uitgerold.
En dan wil ik eindigen met wat er verandert in 2019. Wat is er nu concreet anders geworden? Want ik heb jullie wat een beeld geschetst, maar daar zit ook natuurlijk heel wat toekomst in, zoals jullie gehoord hebben. En ik zei het daarnet al, waar we wel al wat andere beleidsaccenten gelegd hebben, is op vlak van de mobiliteitsmiddelen, de rolstoelen. Daar zijn we naar leeftijdsonafhankelijk beleid gegaan. Dus die onderdelen van de mobiliteitsvermindering die vroeger aangevraagd werden bij het Vlaams Agentschap voor de personen met een handicap, want vroeger hadden we de tweedeling. Een deel werd aangevraagd bij het ziekenfonds en daarna ging het dossier in bepaalde gevallen door naar het Vlaams Agentschap voor personen met een handicap. Dus die tweedeling is weg en alles is leeftijdsonafhankelijk. Een ander accent is dat we naar verhuur gegaan zijn in plaats van verkoop, maar ook wel voorzichtig. We hadden dat al in de woonzorgcentra, het verhuursysteem. We hebben het uitgebreid naar snel degeneratieve aandoeningen. Waarom? Omdat die mensen eigenlijk heel snel moeten een aangepast mobiliteitsmiddel kunnen hebben. En dat duurde nu eigenlijk veel te lang, dus dat is nu in werking. We gaan dat zeer goed moeten opvolgen, loopt het correct enzovoort. Maar dat zou eigenlijk toch wel een grote verbetering moeten zijn. En dan zijn we ook gestart bij de 85+. Waarom? Omdat een verhuursysteem is eigenlijk maar efficiënt als er ook meerdere mensen kunnen gebruikmaken van de rolstoel. We zijn uitgegaan van het beeld van de rolstoel die in de kelder en op de zolder staat en dat we zeggen van, dat zijn overheidsmiddelen die geïnvesteerd zijn. We zouden dat toch moeten kunnen beter doen. Maar dat heeft veel voeten in de aarde. We gaan dat ook moeten evalueren. Dus dat start nu voor de 85+. Na evaluatie moet er dan gekeken worden, is dat nog verder uitbreidbaar? Of moeten we voor die andere leeftijdsgroepen toch eerder bij de verkoop blijven? Dat is zeker nog een vraag voor de toekomst. Heel belangrijk is dat we nu maar één aanvraagprocedure niet meer hebben. Alles is geïntegreerd met de Vlaamse Sociale Bescherming. De gebruiker moet dus niet meer verzekerd zijn in de ziekteverzekering. Hij moet ook niet meer erkend zijn als persoon met een handicap. Het speelt allemaal geen rol meer. Hij moet gewoon verzekerd zijn in zijn Vlaamse Sociale Bescherming, dus in orde zijn met zijn jaarlijkse premie. En het loket is de zorgkas, maar de ingangspoort is heel vaak uiteraard ook de verstrekker. Vanaf daar vertrekt ook een digitaal proces richting zorgkas. En de indicatiesteller, die is de arts gebleven, maar daar wordt vanmiddag wel meer over gezegd. Wat hebben we veranderd? Een ander onderdeel dat ingekanteld is in de Vlaamse Sociale Bescherming, al operationeel zijn de woonzorgcentra, kort verblijf en dagverzorging. Daar hebben we voor een groot stuk de continuïteit verzekerd. Dus daar hebben we nog geen nieuw financieringssysteem. Het is het bestaande financieringssysteem. Dus de BelRAI is daar ook nog niet van toepassing. Ook de procedures en documentenstroom zijn vrij gelijkaardig, maar ze zijn digitaal. En dat op zich was al een gigantisch... en is helaas nog een gigantisch traject. Dat heeft heel veel voeten in de aarde met heel veel kinderziektes, maar dat zou eigenlijk moeten toelaten als alles loopt zoals het moet lopen, dat er toch wel een aantal zaken veel makkelijker, sneller kunnen gaan en dat daar efficiëntiewinsten worden geboekt. Dat heeft ook als voordeel dat bijvoorbeeld zorgbudget zwaar zorgbehoevende automatisch kan worden toegekend van het moment dat iemand in het woonzorgcentrum verblijft, zou er een automatische stroom zijn, ook naar de zorgkas, en kan er niemand meer uit de boot vallen voor het zorgbudget zwaar zorgbehoevende. En we hebben ook geprobeerd te vereenvoudigen waar mogelijk, maar dat zijn niet de grote vereenvoudigingen, dat zijn eigenlijk hier en daar wat. En dan zitten jullie misschien, maar ik ook, met de vraag hoe verder. En dat zal uiteraard afhangen van de keuzes die een volgende regering maakt. Het decreet Vlaams Sociale Bescherming omvat grote krijtlijnen. Maar die krijtlijnen die worden nu verder uitgewerkt in een wetenschappelijk onderzoek van het steunpunt WVG, waar onder andere professor De Klerk ook voor verantwoordelijk is. En zij is nu bijvoorbeeld aan het uitdenken van hoe kan die persoonsvolgende financiering een concreter vorm krijgen. En daar gaat heel veel overleg ook zijn met de actoren. Want dat is ook een werk waar we niet over één nacht ijs mogen gaan. En ook op financiële vlak, financiering van de zorg, denk ik dat er nog veel werk aan de winkel is. Het is ook al de voorbije weken heel hard benadrukt
daar is nood aan investering in de zorg. Maar dat zal uiteraard nu de komende weken, maanden duidelijk worden wat daar concreet op tafel zal staan voor de volgende jaren.